Van 3 tot en met 3 november vinden er werkzaamheden plak aan de Boppenwei bij de Westereen. Het asfalt is eigenlijk slecht, dus daar vrezen we een laag asfalt uit. En dan zien we even hoe het er onderweg komt, wat er nog meer gebeuren moet. En dan brengen we een nieuwe laag asfalt op. En wat we hier nog meer doen is eigenlijk de warpskom en daar een drempel aan leggen om de snelheid er wat uit te krijgen en ik het beeld aan dat je het dwarp de Westerijn inkomen. En dan ben we hier een kruispunt waar we dan het reer asfalt op aanbrengen om even aan te jagen dat er een wei van rechts is. Plus het breggendek gaan we oppakken, daar is het asfalt ook slecht op. Dus dat kunnen we nou dagelijks mee pakken. En daar zit dan een oergang in, zeg maar, die lek is, dus die pakken we nou ook fort mee om. Het verkeer moet rekening houden met oerlast. Nou, het gaat eigenlijk voornamelijk om het autoverkeer. Het fietsverkeer, het fietspad, dat bloedt wel hier. Dus de fietsers kennen er wel bij del. Alleen het autoverkeer, het trokkerende verkeer, dat sluiten we af. Er komt een omleidingsroute, maar dat gaat eigenlijk over de provinciale wegen. Dus vanuit de centrale as is het eigenlijk al oppakt om over Noord-Burgum Twiesel te rijden, richting Boerenpast, zeg maar. Dus daar komt de grote omleidingsroute op. Daarnaast wordt het asfalt in de Westereen ook op orenplakken aanpakt. Er zijn nog wat rare gatjes die we eigenlijk even een noodreparatie op passen. Dus die gatjes vrezen we er ook even uit en dan komt een beetje naar asfalt in. Nou, en dan hebben we voor de rest voor de gemeente ook nog wat onderhoudswerk staan voor de aankomende weken.